kans om al die hoogtepunten uit 1990 nog eens mee te maken. Laat die kans niet liggen, want zo krijgt u Jean-Pierre van Rossum en vele anderen echt nooit meer te zien. Ieder weekend. Voetbal emotie. Voetbal passie. Met z'n allen naar het stadion. Voetbal een feest. Dat komt hier niet op gang, hè? Precies de competitiestart van Anderlecht. Zeg, zou je nu geld gevonden hebben? Reebok. Meneer Kleisters, alstublieft. Ah, meneer Kleisters. Ja, dat zal niet gaan, meneer Kleisters. Meneer Corvier heeft juist gebeld. U mag alleen naar de B voorstellen. Sorry. Nou, wat is er? Zet u in kassier. Johan. Nee, dat wel. Kijk zeg, ze zijn er allemaal. Doge en Thijs en Carmen Pfaff en Jean-Marie en die Rudy Dames. En daar zie, uw vriend Cordier ook. Weet je wie ik hier eigenlijk mis? Die dikke bankier, die Jean-Paul van Rossum. Dames en heren, uw presentator vanavond is Jean-Pierre van Rossum. Goedenavond. Goedenavond. Die sportjournalistjes van de BRT zijn dit jaar zo verstandig geweest met hun pollen van het sportjaaroverzicht af te blijven. Geef toe, een wijze beslissing die ik niet direct van hun verwacht had. Want het is toch echt een clubje dat helemaal thuis hoort in dit land van Vlaamse kermissen en gewassen maandverbanden. Momentje. De sportshow. Wat heb ik gewonnen? 2 dagen Parijs? Wie dat ik meeneem? Dat zijn toch mijn zaken, zeker? Hi, is this the Staatspuppentheater? Yes, en wie zit er gaar? My name is Greg LeMond. Wie? Greg LeMond. I won the Tour de France. Ja, dat kan goed zijn, maar u bent te laat. De show is al busy. In steken gekomen misschien? Yes, ne virus. Kijk, zo ik juist zeg, ik ben natuurlijk een anarchist, maar ik ben ook een kapitalist en dan nog een in mijn lankaar. Daar kunnen ze hier in dat apenland, dat achterlijk Zululand, dat land van gewassen kermissen en Vlaamse maandverbanden, geen weg mee. Een tip die niet conventioneel is, dat die rangeert. De mensen wrijven in hun gantjes. Ik ben zeker dat er zijn die een kaars gaan aansteken voor de heilige moeder Maria en de heilige Elisabeth, omdat ik morgen failliet zou gaan.
Maar ja, hoge bomen vangen veel wind. Hoge bomen? Verwilderde struik, ja. Oh. Ah! Hou toch op met dat gezeik, man. Geef ons toch voetbal. Of geld om Van Basten te kopen. Ah! Oh. Het eerste memorabele feit van het voetbaljaar 90 werd genoteerd op 13 januari. Op die dag werd Ruud Krol door spelers en voorzitter te licht bevonden als trainer van KV Mechelen. Ik was ervan overtuigd dat hij het kon. Dus ik zou zeggen, als er iemand een fout gemaakt heeft, dan is het ik, want ik heb hem gekozen. OK de Mos beleefde bij Anderlecht een moeilijk jaarbegin. De ploeg faalde voortdurend op de cruciale momenten. Anderlecht-Antwerp op 27 januari 0-1. Nee, Broekaard, helemaal vrij. Geilenkirchen vertrekt op rechts. Andersen daar naartoe. Broekaard is mee, kan die schieten, gepakt. Die wordt gepakt door Van Tichelen en ze krijgen een strafschop. Antwerp krijgt een strafschop en... Voor zover ik het kon beoordelen, gebeurde die fout net buiten het strafschopgebied. 10e minuut, tweede helft, komt Antwerp op voorsprong. Leenhoff, binnen! 0-1, Antwerp hier op voorsprong. Ik heb hem niet geraakt, dus... Ik heb hem niet geraakt. Helemaal niet. De ploeg die er wel stond als het moest was Club Brugge. Op 4 februari werd om te beginnen KV Mechelen weggeveegd met 3-0. Wel, dat is de eerste hoekschop in deze wedstrijd. Boy naast de bal, Farina niet. En 1-0. Olympia ontploft. Farina is het nu. Rutjes die niet komt. Voorzot Stalen, op Redon. En dan Boy. Jawel. Prudhomme ernaast en een bal gaat erin. Iedereen naast de bal, stalen slag. En duizenden andere supporters hier ook. Een verward geval. Wij hebben het lot een beetje in eigen handen. Wij staan 2 punten voor. En die anderen moeten rekenen op een misstap van ons. Voor ons bij te halen natuurlijk. Maar de misstap kwam opnieuw van Anderlecht. In het eigen Astridpark werd er de les gespeeld door KV Mechelen met liefst 0-3. Vivan Hoof maakte er een hoogdag van bij zijn vroegere chef Adem Mos. Het begon allemaal met een blunder van Henrik Andersen, die te kort terugspeelt op de Wilde. Patrick Versavel kan profiteren en wil Mot scoren. Voor de rust wordt het nog 0-2. De mesmaker wordt weggestuurd. Hij laat Johnny Bosman rustig binnenduwen. Geen goal, maar een fameus moment voor Pascal de Wilde. Over en voorbij naamgenoot Filip, maar zijn trap belandt op de paal. Even later wordt Anderlecht helemaal afgemaakt. Patrick Versavel tot bij de Wilde, die de zware score vastlegt. Anderlecht wordt helemaal uitgeteld voor de titel op zondag 22 april. Club Brugge haalt nog eens uit. Bortelmans achter de bal. Kessie. Verlengd, Boy, van de lijn gehaald. En dan over de lijn, dacht ik. Jawel. Kessie kon die bal niet meer van de lijn houden. En dus bij de eerste gevaarlijke fase een doelpunt. We gaan dat nog eens bekijken. Nielis krijgt plots een open kans. Tegen de paal. 25 minuten ver. Eerste grote gevaar van Anderlecht. Boy met Farina en Vervoort in het centrum. Farina klaar voor Kreven. Dit kan het zijn. En dit is het. Dat kan de goal zijn. Die Club Brugge kampioen maakt dit seizoen. Kreven. We zijn in de laatste 5 minuten. Keulemans legt terug. Bijens. Met de linker. Ho, ho, ho. Dat is de klap op de vuurpijl. De winnaar en de verliezer. Club wordt verdiend kampioen en op de tribune zat een alom bekende figuur die wel brood zag in de West-Vlaamse club. Het grote verschil tussen voetbal en Formule 1 is, als je nu in voetbal een 15, 25 miljoen dollar investeert, dan brengt ze op. Als je dat in Formule 1 doet op het einde van het jaar, ben je die integraal kwijt.
Dus de bedoeling is werkelijk van een ploeg te maken in de stijl van Juventus of AC Milan. En waarom niet? In de Belgische beker werden de grote clubs vroegtijdig uitgeschakeld. Met Marcel van Langenhoven als grensrechter zorgde Germinal Ekeren voor sensatie door in de halve finale Standaard te wippen met de penalties. Jean-Marie. Ja, Germinal naar de finale. Wie had dat voor mogelijk gehouden? Jean-Marie Abeels, het feestparquet samen met al zijn ploegmaat Germinal Ekeren. Wat een feest, wat een feest. Maar in de finale zelf kwam Germinal net tekort tegen bekerploeg Club Luik. Vargas, nee. Abraham, goed gedraaid. Abraham. Voorgezet nog. Huismos kan niet bij de bal. En Ernest is binnen. Het is al gebeurd. Luc Ernest. Jawel. Abels. Ja. Ja, hij gaat binnen. Hij gaat binnen. Hofmans. Hofmans, een vreemd doelpunt. Jean-Marie Haube. Ja, en hij zit erin. Nebosja Malbassa. Ik moet toegeven, als alle kapitalisten lang haar hadden, dan had ik uiteraard kort haar gehad. Maar dat is nog niks. Want hebben jullie er een idee van hoe de wereld er zou uitzien als alle kapitalisten lang haar zouden hebben? Ik wel. Kijk. Tiel Gijsselink. En Michel Verschuren. En hier zie ik. André Leijzen. En voilà, Jean Cordier. Dit laatste exemplaar is het levend bewijs dat ik zeker een goede voetbalvoorzitter zou geweest zijn. Een goeie? Een goeie? Dat is wat bij zijn haar getrokken. Oh. Het KV Mechelen van John Cordier en Vivan Hoofd kreeg in de kwartfinales van de Europabeker voor landskampioenen AC Milan voor de voeten geschoven. Op de Heysel zorgde KV voor een indrukwekkende prestatie. Bruno Versavo wordt de diepte ingestuurd, maar de paal redt AC Milan. Ook nog voor de rust komt AC alweer goed weg als een kopbaldoelpunt van Rutjes om zeer onduidelijke redenen wordt afgekeurd. In San Siro beseft KV dat het de kwalificatie verspeelde op eind. Het gaat ten onder in de verlengingen met 10 tegen 11. En nu ruimte voor Donadoni en Van Basten. Donadoni gaat neer. Kleisters heeft de overtreding gemaakt. En het is Kleisters die dus de tweede keer geel krijgt. En het is rood. Colombo, Rijkaard, knal. Bassotti houdt hij de bal binnen. Ja, en hij gaat erin. Het is natuurlijk Marco Van Basten. Simone gaat naar het centrum. Van Basten is mee. Simone gaat alleen door. En 2-0. Nu is het gedaan. In de UEFA-beker wordt ook Antwerp in de kwartfinales gewipt. Op het veld van FC Keulen trapt gelegenheidslibero Van Rooij een bal in de voeten van Olaf Janssen. Die zet voor van over of op de doellijn. En Pierre Littbarski zet Antwerpen na 2 minuten op 1-0. In de tweede helft trapt Littbarski een hoekschop. En aan de tweede paal staat de Noor Giske. Antwerp moet voor eigen publiek een 2-0 achterstand goedmaken. Ondanks verwoede pogingen blijft Keulen vrij simpel overeind. Ja, een keertje misschien. Doorgekopt. Nu dan. Nee. Daar een keertje. Ook Club Luik werd gewipt en alleen Anderlecht overleefde de kwartfinales. Admira Wakkerwien werd al in de heenmatch afgemaakt. Dat is de man van de match. Jankovic de Grijze. En nu toch het doelpunt is er. Daar gaat de Grijze weer. Ja, ja, Mark de Grijze. Op naar de halve finales waar Anderlecht Dynamo Boekarest met 2x1-0 van zich afhield. De Grijze. Kan die eens wat doen? Ja, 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 de Grijze. En nu Nielis, kan die nog missen? Nee. Het is zover, lukt Nielis. Daar gaat Kooijman. Dat wordt misschien de actie van der Linden nu. Van der Linden kan gaan, Mark van der Linden. Mark van der Linden schieten, het binnen, ongelooflijk maar waar, Anderlecht hier 0-1 voor.
De finale bij de bekerwinnaars vond plaats in Göteborg. Tegenstander was Sampdoria Genua. Anderlecht bleek te licht, al haalde het wel de verlengingen. Lombardo gaat door. Over de grond gespeeld. Schiet Castellano in. Op de paal in de Wilde. Los die bal en binnen. Ja, hij gaat binnen. Natuurlijk, Viali. Castellano. Ja, ze krijgen vleugels natuurlijk. Mancini hier vrij op rechts. Voorzet en binnen. 2-0. En opnieuw Viali. België was uitgeteld, maar niet uitgefloten. In de halve finale bij de landskampioenen tussen Benfica en Marseille was Marcel van Langenhoven de man in de focus. Hij keurde een beslissend doelpunt met de hand van Vatta voor Benfica goed en dat ontketende een storm van verontwaardiging in Frankrijk. In een bijgetrokken herhaling bleek er inderdaad een hand in het spel, maar bleek ook dat Marcel dat onmogelijk kon zien. Dat belette niet dat de Franse pers en Bernard Tapie, president van Marseille, openlijk van corruptie en ontvangen van Portugese cheques werd beschuldigd. Het is gewoon een menselijke fout, die kan gebeuren eigenlijk. Marcel van Langenhoven werd zelfs in het Franse parlement tegen de muur genageld. Als ze er al een politieke zaak van maken, ja, dan zie ik het absoluut het nummer 1 van een voetbalwedstrijd organiseren. Dan kunnen de ministers tegen elkaar spelen, dan zullen ze misschien overeenkomen. Van Langenhoven werd later van alle blaam gezuiverd, maar toen had Benfica ook allang de finale gespeeld en verloren. Het stuitte op AC Milan, zodat de drie Europese bekers voor het eerst in de geschiedenis naar één en hetzelfde land gingen. Juventus, Sampdoria en AC Milan. Rijkaard, de kans van de wedstrijd en de goal van de wedstrijd. Zeggen, het heeft mij vrij plezier gedaan dat Marcel Marseille uit de finale geblazen heeft. Ik heb niks tegen Marseille, maar dienen tapie. Ik ben mis tegengekomen op congres. Congres voor niet praktiserende gauchisten. Tapie. Hij zat dat drie stoelen verder. Vlak naast mij dus. Je zag dat we nog niet eens zitten. Puh. Weg met die presentator. Het gaat hier om sport, man. Geef ons boksen. Boksen een feest. Oh! 1-1. In de boksport waren alle ogen gericht op Mike Tyson. Iron Mike verdedigt op 10 februari in Tokio voor de 10e keer zijn wereldtitel tegen de schijnbaar ongevaarlijke James Buster Douglas. Maar al in de tweede ronde wordt Tyson zwaar geraakt door Douglas. Zijn linkeroog moet met ijs verzorgd worden. In de 8e ronde gaat het van kwaad naar erger met Tyson. Elke slag van Douglas is raak. En dan plots één rechtse uppercut van Tyson en Douglas gaat neer. De scheidsrechter begint laat te tellen en hij telt heel traag. We hebben het nagemeten, de 9 tellen duren 13 seconden. En als Douglas weer op zijn benen staat, is de ronde voorbij. Douglas wordt bijgewerkt in zijn hoek. You can beat him, zegt zijn manager. En inderdaad, even later is het zover. Douglas komt door met een rechtse uppercut, gevolgd door enkele rake directe en Tyson gaat neer. Knockout, voor het eerst in zijn carrière. Nu komt de scheidsrechter wel aan 10 tellen en het is voorbij. De onoverwinnelijke Tyson is zijn titel kwijt aan James Buster Douglas, die met enkele klappen wereldberoemd is. Douglas is een eendagsvlieg. Wanneer hij 8 maanden later in Las Vegas zijn titel verdedigt tegen Evander Holyfield, is duidelijk dat hij niet op competitiegewicht is. Meer dan 15 kilo te zwaar. Evander Holyfield velt Douglas in de 3e ronde. Holyfield is de nieuwe wereldkampioen. Gianni Bugno, Moreno Argentin, Marco Giovannetti, Claudio Schiaparelli. Pucci, oh jongen zeg, Guido Bontempi, Franco Ballerini,
Carlo de Benedetti, Eros Ramazzotti, Enzo Ferrari, Toto Cotugno, tutti insieme! Insieme! Unite, unite, Europe! Het was een groot Italiaans sportjaar. De Italianen wonnen niet alleen het Eurovisie Songfestival, maar ook een indrukwekkende hoeveelheid belangrijke wielerwedstrijden. In Milan-San Remo ontsnapt Gianni Bugno op de Cipressa. Bugno blijft alleen voorop. Gianni Bugno gaat hier winnen en Rolf Kults wordt tweede in deze 81ste Milan-San Remo. Eerste klassieke zege voor Gianni Bugno. Hij ziet er nog heel onmerkelijk fris uit, die man. Hij ziet er zeer fris uit, inderdaad. In de Ronde van Vlaanderen valt de beslissing op het ogenblik dat Laurent Fignon probeert uit de kopgroep te ontsnappen. Laurent Fignon is gaan aanvallen met Per Pedersen aan zijn wiel. Hier hebben we Laurent Fignon met Per Pedersen. Ja, Fignon wil die groep nog verder uitduwen. Ongelooflijk hoe die rijdt. Ja, hij blijft gewoon rijden, maar ik vrees toch dat in die finale, hij moet toch een beetje voorzichtig zijn, want de Ronde van Vlaanderen is heel zwaar. Ja, want Argentin komt nu en die gaat. Argentin, Fignon keek naar rechts en van links kwam het gevaar. Argentin, en ja, nu moet Fignon even passen, hè? Natuurlijk. Danus, ik ja. Ik weet niet hoe dikwijls dat een Fignon de Ronde van Vlaanderen al heeft uitgereden, maar heel weinig, denk ik. En ja, inderdaad. Je moet echt de Ronde van Vlaanderen niet onderschatten. Moreno Argentin en Rudy Danus gaan samen naar de laatste rechte lijn. Argentin, recht op de trappers. Ja, die is... Danus. Die is zich aan het klaarmaken voor de sprint. Die is al... Die zet zich klaar. Ja. En Danus... Rudy. En Rudy, ja. Dat is verloren. Normaal gezien. Normaal gezien is dat altijd verloren van ver. We zien ze daar links in beeld rijden. Normaal moet... Argentin heeft ook de kans voorbij te schakelen en om juist de afstand in te schatten. En Danus moet Argentin in doorgaan. En ja, nu komt Argentin. Argentin, aanval van Argentin. En Danus legt zich daar neer. Ja. Hij probeert nog wel naar dat wiel te komen, maar daar komen de anderen. Maar het is gedaan. Argentin wint de 74ste ronde van Vlaanderen. Voor Rudy Danus is tweede. In de Waalse Pijl wordt de laatste beklimming van de muur van Hoei aangevat door een elitegroepje. Daar blijven uiteindelijk nog drie renners van over. Het is Teunissen, Argentin of Indurain. Die drie. Tussen die drie gaat het. En dus Argentin gaat versnellen. Kan Teunissen antwoorden? Nee. Argentin gaat winnen. Argentin is er vandoor en maakt het werk van zijn ploegmaats af. Kijk, want daarboven aan de kerk is het spandoek. Moreno Argentin wint na de Ronde van Vlaanderen. Nu ook nog de Waalse Pijl. Heeft Parijs-Roubaix links laten liggen en hij weet ongetwijfeld waarom. Berensterke Moreno Argentin. Wat een terugkeer op het eerste plan voor de Italianen, voor Argentinië in het bijzondere natuurlijk. Hier is hij, de Italiaanse kampioen, had niks meer gewonnen behalve die Italiaanse titel de laatste twee jaar. En nu Ronde van Vlaanderen en Waalse Pijl, een Belg, Moreno Argentin. Gianni Bugno wil niet onderdoen voor Moreno Argentin. Bugno wint de Ronde van Italië en rijdt van start tot finish in het roze. Gianni Bugno, de nieuwe campionissimo. Bugno is niet de enige Italiaan die een grote ronde wint. In de Ronde van Spanje is Marco Giovannetti de beste. En Bugno doet nog beter. In Groot-Brittannië wint hij met overmacht de Wincanton Classic. Bugno wordt de eindoverwinnaar in het wereldbekerklassement en is ook de nieuwe nummer 1 van de FICP-rangschikking. In Parijs-Brussel zijn de Italianen alweer aan het feest. In de straten van Brussel rijden Michel Dernis en Franco Ballerini naar de eindstreep. Ballerini die ook nog de Grand Prix des Amériques in Canada wint. Dernis van ver, ja, Ballerini, ik zou zeggen dat moet een makkie zijn voor de Italiaan. Dernis, en daar komt Ballerini. En Ballerini gaat er overgaan. Ballerini gaat er inderdaad makkelijk over. Dat was te verwachten. Dat scenario kon je gemakkelijk bedenken. Dus Ballerini wint deze Parijs-Brussel. Meneer Doge, u wilde iets moois zeggen? Ik vind in voetbal mensen veel belangrijker dan doelpunten. Ik vind vriendschap in voetbal veel belangrijker dan een overwinning.
Dus en ik denk dus qua combinerend vermogen dat we dus enkele heel voortreffelijke combinaties geleverd hebben. Dus op dat gebied ben ik dus tevreden. Het is alleen jammer dus dat we ons veldspel, dus het beter zijn ten overstaan van Griekenland, dat we dan geen doelpunten hebben gemaakt. Walter Meus is niet ontslagen. Er is deze nacht tussen Walter Meus en mezelf na de beslissing van het uitvoerend comité een gesprek geweest, waaruit blijkt dus dat de beide partijen in onderling overleg uit elkaar... min of meer de laan uitgestuurd. Het is zo dat de beide partijen momenteel vinden dat het beter is om aan de samenwerking een einde te stellen. En dan kom ik op het concrete van uw vraag. En dat zegt mij, en dat zegt aan het uitvoerend comité, dat het onmogelijk was om in de omstandigheden zoals het nu ligt verder te gaan. Ja. Het is niet volmaakt, maar het volmaakt is niet van deze wereld. Daar is hem, daar is hem! Daar is hem, daar is hem! Oh, oh, oh. En de Nederlands wordt maar altijd beter! Heren van de pers, je ne suis pas fier, ik ben niet fier, maar dankzij u ben ik wel terug hier. Plaats aan de jeugd dus. Ja, ik denk dat we vooral moeten zien dat we niet zakken. Laat ons eens beginnen. Vanachter. Kleisters en de Mol. Of de Mol en Grün. Of Kleisters en Albert. Of Kleisters en Grün. Of Grün en Albert. Of de Mol en Albert. Of Podard en Preud'homme. Of Kleisters en de Mol. En van voor. Het is spijtig voor Jan. Maar hoe en wanneer kon ik hem dat duidelijk maken? Nu begrijp ik het dus beter en beter, maar... Ja, toen begreep en hoe zit het dan? Omdat het dus al vast stond voor dat oefenwedstrijd begonnen. Waardoor komt het dan, denk je? Omdat waarom dus, heeft Thijs die keuze gemaakt? Waarom? Omdat hij dus gewoon meteen zo in Mark wou doorgaan, zo simpel is dat eigenlijk. Verjonging. Verjonging, dat kan misschien terecht zijn, maar dan had ik het op een heel andere manier verwacht. Dat dus ook eerlijk tegen mij zou gezegd hebben. Ja. En dat is spijtig nog niet gebeurd. Is er iets gebroken nu tussen jou en Thijs? Wat mij betreft wel. In de eerste wedstrijd tegen Zuid-Korea speelden Mark en Mark de Grijze en Van der Linden in de spits. Jan Keulemans zat inderdaad op de bank. Centraal achterin stonden Kleisters en de Mol. Worden de Belling Versavel tegen de paal. Na de rust werd Mark van der Linden vervangen door De Kazze. De Grijze, dat gaat niet direct. En dan valt erin. Ze helpen ons dan toch wat hierboven, Mark de Grijze. Tafel. Bal blijft daar hangen. Onderschept de Wolf. Die probeert het. Van Verde zit er in. Dat heeft hem nog nooit in zijn leven geprobeerd vandaar. Die mag vanavond champagne drinken, vind ik. België-Zuid-Korea 2-0. Dan volgde de wedstrijd tegen Uruguay. En een strijdplan drong zich op. Binnen. Jongens, kom. Tegen Korea was het niet slecht, maar tegen Uruguay moet het nog beter.
Voilà la composition de l'équipe, zie je de opstelling van de ploeg contre Uruguay tegen Uruguay. Op de voorstopper komt stoppeur Georges Gruen. En daarachter Stefan de Mol. En ik dan? Lei Kleister vervangt Mark Emmers, rechtsmidden, milieu droit. Trainer? Dat is al van 85 geleden. We spelen op de verrassing. Voici mon plan tactique, zie je mijn tactisch plan. We gaan redelijk rap scoren. Kom. Michel de Wolf trekt voor, van op links. Michel? Net pas van 1,30 meter. En Kleister kopt hem binnen aan de tweede paal. Dat zie ik van 85 gelijk. Jongens, rustig. Kom on, lust het tot een trainer. Ja. En we gaan voor de rust nog een tweede maken, of van encore marqué une deuxième fois. Enzo. Enzo. Oui. Schot maar eens van ver, hè. Van op 30 of van op 40 meter. Jongens, rustig, stillekes. Erik Gerrits, opgelet, want die Ruben Sousa is een liek manneke. Pas op voor de kaarten, dat we niet meteen staan. Jongens, ik zou toch graag willen onderlijnen dat voetbal in de eerste plaats een feest is. Ja, voorzitter, we weten het is goed. Voor de rust scoren we niet meer. Maar in het begin van de tweede helft gaan we er nog een maken. Ja, kom. Jan, je vertrekt op middenveld en je loopt maar door. De bal zal wel komen en je shot hem erin. Oké. Ja, kom, oké. Jongens, hier mag wel eens even gelachen worden, akkoord. Maar zelfs met de pers, geen zever. Keulemans, verstapel met ruimte. Keulemans, dubbelpas. De Wolf.